Hallo, ik ben Jacqueline de Bruin. Ik speel Rosie. En we zijn nu op de bühne bij Mamma Mia. Zoals je ziet, helemaal niet zo heel groot. En ik ben het een beetje groter gewend. Ik heb dezelfde rol in Wenen gespeeld. En ook in 8 verschillende steden in Engeland vorig jaar. En daar varieerde het van heel groot tot niet zo groot. Maar dit is de kleinste bühne waar ik ooit op gespeeld heb. En dat was in het begin best wel een beetje lastig. Want in plaats van 4 stappen waar je dan heel automatisch normaal doet, zijn het er eens 2,5. En bump je dus heel stom in bedden en in stoelen. Maar dit is onze set. Dit is de reisset. Vroeger was het een hele grote set met dingen die uit de grond kwamen. De show is inmiddels naar een kleiner theater verhuisd. En dus moesten ze met een nieuwe set komen. Dus het is deze reisset geworden. Dat zijn 2 trucks, noemen ze die. En die gaan, die kunnen klappen. Er worden door verschillende mensen worden die geduwd en getrokken. Er zit een beetje een arrow onder dat het niet te zwaar is. Dus er wordt er op een knop gedrukt en dan wordt er heel hard wordt eraan getrokken. Dus je hebt 2 verschillende kanten. Soms is het een slaapkamer, soms is het een de courtyard, zoals we dat noemen. Dan zijn we buiten, dan kijken we op de zee. Dus het is eigenlijk heel, heel weinig set. Ik heb een beetje nagevraagd en er zijn 1000 kostuums. 33 mensen en die hebben ongeveer allemaal zo 4 tot 5 verschillende kostuums aan per show. En dan zijn er ook nog covers. Dus elke rol die wij spelen wordt door minstens 3, meestal 4 mensen gespeeld. Dus dat wordt allemaal verdubbeld, vertrippeld, verviervacht. En ik zit toevallig, dat doen we natuurlijk nu voor de camera. Dit zijn de duurste pakken. Die zijn heel duur. En als je je kan voorstellen dat er nou ja, 4 keer dit rode pak gemaakt moet worden. Het zijn duizenden ponds heb ik me laten vertellen. Met heel veel, alles wordt met de hand gemaakt en genaaid. En het zit heel grappig in elkaar. Heel erg, want we hebben ongeveer, ik denk niet veel, ik denk 20 seconden om in dit pak te komen. Dus dan staan er 2 mensen om je heen en die staan je uit te kleden en weer aan te kleden in een hele korte tijd. Want hier wordt er dan op de bühne al gedanst en wij moeten op het juiste moment eruit lopen en ons stukje doen. Dit zijn de requisieten uit Donna's slaapkamer. Hier zit ze op. Stoel wordt gebruikt in verschillende scènes. Wat ik al zei, het is heel sporadisch. Bloemetje, druifje, banaantje. dat gebruik ik in de show. Die gebruik ik in de show. Dat is allemaal in bedroom 1, zoals we dat noemen. Ja, is ook wel leuk. Kom maar mee. Omdat we hier bijna geen coulissen hebben, zoals je ziet, moet alles heel erg op elkaar, of heeft alles zijn eigen vaste plekje, moet alles in de lucht opgehangen worden, omdat er gewoon geen plek is. Dit is de requisietenkast. Ziet er allemaal heel erg onromantisch uit. Maar ja, we weten alles, hele stomme kleine dingen, dat is heel belangrijk, deze kurk. Als er niet als we een kurk verliezen, dan hebben we een showstop. Dat betekent dat de fles niet dicht kan. Dat betekent dat er water op het toneel komt. En dan moeten we de show stoppen. Omdat mensen aan het dansen zijn en zich dan de benen zouden breken. Oké, we zijn aan de andere kant van het bühne weer gekomen. Even laten zien, het bed is heel belangrijk in de show. Er zijn een paar scènes waar dit bed heel belangrijk is. De trunk,
Daar zitten alle spulletjes in die we gebruiken tijdens de scènes. Tanja's diadeem. Alles verstopt. Dat doen we nu nog niet, want het begin van de show hebben we dat nog niet nodig. Dit zijn de quick changes voor de mannen aan deze kant. Met alle schoenen. Weer, als je voorstelt dat er 16 mensen worden aangekleed. En dan gaat ook nog hier, dit gordijn gaat dicht. Dus ze hebben dit. Dus het is allemaal heel compact. Maar omdat ze het hier al zo lang doen, loopt dat als een geoliede machine. Dankjewel. Hier zijn de vrouwen. Hebben een beetje meer nodig. Hebben meer schoenen. Hoeden. Alle dingen worden hier neergezet. Het wordt hier heel warm. Dus daarom hebben we zoveel ventilatoren gegaan. Het zijn de mannenpakken. En boven ons hebben ze een etage gebouwd om de kostuumen van de covers op te hangen. Kom kijken, we spelen 8 maal per week. Dus kans genoeg. Welkom in Londen en hopelijk tot ziens.